2 oktober ging Assepoester de Musical groots in première in Theater Zuidplein. Nou, ik verwacht een hele leuke dag. Het is voor mij persoonlijk de eerste keer dat ik niet meespeel in het sprookje. Dus ik ben extra zenuwachtig, want nu ga ik zitten kijken. Maar ik heb de voorstelling al een paar keer mogen zien. Hij is fantastisch. Ik ben de vee van haar. Als Assepoester. Het is heel lang geleden dat ik hier was. 1985, voor het Eurovisie Songfestival. Goedemorgen. Vonden we ervan? Zo leuk. Nou, het ging heel goed ook. Ja. En het publiek was geweldig. Warm publiek bij het begin gelijk al. Ja. Superleuk. Ik vond de grappige jongen het leukst. Ja, het ging heel goed. Het ging heel goed. Het ging supergoed. Ja, maar dat is toch altijd wel een spannend momentje. En zeker op zo'n dag als vandaag wil je gewoon dat alles goed gaat. Ja. En dat ging net gelukkig. Dus even afkloppen. Ja. Hè? Ja, ging het Op ook. hout. Nee. Buitengewoon goed. Dus we hebben heel erg genoten. Nou, het belangrijkste van deze musical vond dat mijn zoontje van 8 zei: ik heb nog nooit zo erg gelachen en zoveel humor gezien als vandaag. Leuk. Ja, heel leuk. Ik heb lekker meegedanst. Ja, eigenlijk heb ik gewoon een hele leuke dag gehad. Dit moeten mensen echt zien. Ik vond het echt onwijs gaaf. Die jurk. Kijken. Sowieso kijken, met of zonder kinderen. Dat maakt niet uit. Kijk voor tickets op www.vanhoornder.com/Assepoester.